Jongens en meisjes, dit is Mark. Hoi Mark. Mark is nieuw in de klas. Hij vindt niemand leuk, maar houdt wel heel erg van aardappelen shapen. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik niet met mijn aardappelkanon. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik niet met mijn aardappelkanon. Kom boete speulen, gewoon van voetballen, versleet keepers als ik shake met de piepers. Kom boete speulen, gewoon van voetballen, versleet keepers als ik shake met de piepers. Als ik shake met de piepers. Krijg ik toch wel, kom door de speulen, gaan door de voetballen, versleet keepers uit die shit met de piepers. Shade op de starters. Domme gasten of domme grieten, maar ik doe het liever anderen gefrieten. Ja. Ik schuil in mijn shank, dat opgevoerde denkt. Dat is zo afgeracht dat de lak niet meer blinkt. Ik geef geen fooi, dus ik krijg dat zijn een bon. Dan kom ik terug met het aardappelkanon. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik niet met mijn aardappelkanon. Vroeger was ik lief, had ik een ballon, maar nu zug ik niet met mijn aardappelkanon. Ik shake door de roet en ik riet een blauw met roet. Hoi. Met de I sono mi avete pigliato